Hallo, ik ben Wilma. Fijn dat u weer kijkt naar een vervolgvideo van een uitleg van een door mij ontworpen item. Mijn expertise is handwerken, niet filmen, maar ik doe mijn best. Excuses voor het soms wegvallen of onduidelijk zien van het beeld. Mocht u vragen hebben over deze uitleg, neem via mijn website contact met me op. Succes! We zijn aangekomen bij de aanzet van de duim. Zoals u ziet bij het sterrenbloempje. De eerste steek, de grijze of de donkere steek, breien we alvast, pak de duim erbij en zetten de 9 lichte steken op een hulpnaald. We gaan de duim dus door middel weer van dubbele naaldtechniek aan elkaar breien. Bij de duim breien we dus de witte steken tegenover de 9 steken. Duim aanzet en we breien de 9 witte steken door middel van de dubbele naald aan elkaar vast. Echter kanten we direct de 9 steken af door middel van een overhaling. Breien dan eerst 2 steken. 1 steek van de voorste naald en 1 steek van de achterste naald opzetten, omslaan. En dan bij allebei tegelijk doorhalen. Zo af laten glippen. Zo ook de volgende steek. Als je dan 2 steken gebreid hebt, haal je de eerste steek over de tweede steek heen. Vergeet niet de donkere draad gelijk mee te voeren, mee te weven, mee te breien. Excuus voor het verdwijnen uit beeld. Ook vaker gemeld in de vorige filmpjes. Ik rij via een mobiel. Ik heb dan een kleine werkruimte. En dan willen mijn handen wel eens uit beeld verdwijnen. Omdat ik het van me af moet houden, anders kan ik niet filmen met mijn mobiele telefoon. Zoals u kan zien wordt de grijze draad meegevoerd. En ja, meebreiden met de dubbele naaldtechniek gaat soms wat stroever. 2 steken breien. De eerste steek op de andere steek heen. De beelden zijn nu wat versneld. Want het is steeds hetzelfde. 2 steken breien. De eerste steek over de tweede halen. De laatste steek is dadelijk de donkere steek van het telpatroon. Palm. En dan brei je dus de donkere steek en dan wordt de witte steek, dus de eerste steek, over de grijze steek heen gehaald. Hier komen we de
bij. Eerst nog wit overhalen. En dan vervolgens de grijze steek. Zoals je het op het telpatroon kan zien. Dan wordt de witte steek over die grijze steek heen gehaald. Vervolgens wordt de grijze steek weer teruggezet op de linker naald. Want nu gaan we op de rondbreinaald, rechterkant, de overige steken, grijze steken, van de speld halen van de duim. En nu gaat u weer volgens het telpatroon verder breien. In de Magic Loop. Alleen zal u het telpatroon zien met de hand en de palm dat er een stukje mist. Daar komt de inzet van de duim. Die pak ik hierbij, dat is de inzet van de duim. En dan gaan we dat telpatroontje daar volgen. En zoals u ziet heb ik nu de andere kant van een andere hand. Want de filmpjes die ik na de vorige film maakte, die klopten niet helemaal. Die was veel te vaak uit beeld. Dus ik heb het met de andere hand opnieuw opgenomen. Moet goed opletten bij de minderingen volgens het telpatroon bij de telinzet. Als u heen breidt, dan steekt u, en u breidt ze dubbel, u moet ze dubbel breien die steken, dan steekt u via de achterkant in, 2 steken tegelijk. Als u aan het einde bent, dus aan het begin doet u achterin steken en aan het einde doet u gewoon voorin steken met rechtbrei. Zodat de strepen netjes doorlopen op die manier. Wordt weer een hartje ingebreid. Twee steken. Zo vervolgt u steeds het patroon en de minderingen. We zijn bij de laatste toer. Van het hartje. Dus is achterin insteken met de dubbelbreien met de mindering. Deze toer is met het hartje helemaal wit en neem uiteraard de donkere draad wel mee. Overigens bij de laatste toer, bij de ene laatste toer van het hartje, dus er was nog een grijze steek bij.
en dan de mindering. Daarna heb ik de laatste toer van het hartje en dat is helemaal wit. Zonder mindering. Telpatroonvolgen en dan de laatste toer. We zijn nu bij de grijze streep en daar is bij de duiminzet ook nog een mindering. Dus er is nu alleen, wordt ze met grijs gebreid, met donker gebreid. Alles recht. Zoals je zag bij de duim, deed ik de mindering op dezelfde manier. Als u aan het begin bent, steekt u achterin in en als u aan het eind bent, steekt u gewoon voorin. De laatste grijze naald is gebreid. Ik geef nu aan de minderingen voor de volgende naald. De volgende naalden zijn 8 naalden in peper- en zoutsteek en daar doet u dan gelijk verdeeld op de heengaande naald 3 steken en op de teruggaande naald 3 steken, dus 6 steken verdeeld minderen. Dit was de laatste video van de fliptop zoals u ook kon lezen. Ik hoop u te ontmoeten via de mail of via de studio. Tot ziens.